Dank u wel, voorzitter, geachte commissaris, beste leden. 90% van de producten die wij hedendaags gebruiken volgen een lineair pad. En wat bedoel ik daarmee? Natuurlijke hulpbronnen worden gebruikt en die worden ontgonnen. Daarmee worden producten gemaakt. Die producten die gebruiken we misschien 1 of 2 keer. En vervolgens wordt het afval. Als we zo doorgaan met het gebruiken van al die natuurlijke hulpbronnen, hebben we in 2050 niet 1 planeet aarde nodig, maar 3. Dus op een gegeven moment houdt dit gewoon op. Het is veel beter om te zorgen dat we het afval wat we anders verbranden of bijvoorbeeld storten, dat we dat gebruiken als een waardevolle grondstof om onze producten te maken. Niet alleen is een circulaire economie daarvoor beter, het is denk ik ook van uitermate belang om de Green Deal doelen te halen. Of het nog scherper te zeggen, ik ben er heilig van overtuigd dat als we niet onze circulaire economie opschalen, dat we dan de doelen van de Green Deal halen en dat we in 2050 klimaatneutraal zijn. Circulaire economie is niet alleen voor het milieu goed. Ik ben er ook van overtuigd dat voor onze economie dit een belangrijk voordeel biedt. Sterker nog, ik denk dat willen wij concurrerend zijn ten opzichte van de rest van de wereld in de toekomst, hebben we een circulaire economie nodig. En waarom? De Europese Unie staat nog niet bekend als dat wij heel veel grondstoffen of natuurlijke hulpbronnen hebben. Andere continenten hebben veel meer. Ook kunnen wij niet altijd concurreren bijvoorbeeld op lage lonen. Maar waar we wel in kunnen concurreren is dat we heel veel kennis, kunde en innovatiekracht hebben. En dat komt prachtig in uiting bij een circulaire economie. Dus wat dat betreft een win-win. Maar er is nog een derde component wat ontzettend belangrijk is wanneer het gaat over circulaire economie. En dat is het sociale aspect. In dit rapport besteden we aandacht aan de levensduur van producten. Maar ook de transparantie van producten en bijvoorbeeld ook het recht van consumenten dat producten gerepareerd mogen gaan worden. Moeten gaan worden. Ik heb veel met bedrijven gesproken de laatste tijd en ze zeggen allemaal, wij kunnen al veel meer dan dat we, ja, eigenlijk, of ja, we zien verschillende obstakels, maar we kunnen veel meer. En er zijn eigenlijk 2 belangrijke obstakels die circulaire economie tegenhouden. En de belangrijkste daarvan is dat het gebruik van natuurlijke hulpbronnen of primaire bronnen nog veel te goedkoop is ten opzichte van gerecyclede producten. En tijdens deze pandemie is de olieprijs laag en daarmee is het veel verleidelijker om bijvoorbeeld fossiele brandstoffen te gebruiken om plastics te maken in plaats van dat je hergebruikt plastics gebruikt. Een tweede belangrijk obstakel is het voorhanden hebben van kwalitatief goede secundaire of hergebruikte materialen en ook die veilig zijn. Dus ons rapport gaat op die 2 obstakels in en probeert daar een oplossing voor te vinden. Allereerst om inderdaad een markt te creëren voor het gebruik van gerecyclede materialen. En om te zorgen dat ze een goed businessplan hebben ten opzichte van de goedkope primaire grondstoffen. En dat kan wat ons betreft door wet en regelgeving en door het belonen van het gebruik van gerecyclede producten. Eerst via wet en regelgeving. Wij vinden het heel belangrijk dat de eco-richtlijn uitgebreid wordt en dat je een minimum stelt aan de hoeveelheid gerecycled materiaal dat je gebruikt in je producten. En dat het niet alleen geldt voor Europese bedrijven, maar alle bedrijven die op de Europese markt hun producten verkopen. Verder is het belangrijk dat overheden het goede voorbeeld geven. Dus dat publieke aanbestedingen niet alleen maar kijken naar de prijs, maar ook kijken naar of het product inderdaad gerecycled materiaal bevat. Dan verder zijn we aan het kijken van kunnen we ook met marktinstrumenten het voordeliger maken om gerecyclede grondstoffen te gebruiken. Dit zou kunnen bijvoorbeeld door CO2-beloningssystemen of andere marktinstrumenten. En verder roepen wij op om meer te gaan investeren in technologieën om de recycling beter te maken. En ook dat we kijken naar bestaande subsidies en belastingen. En dat we ook kijken van, ja, hebben misschien subsidies ongewenste effecten? Een voorbeeld is dat biomassa met subsidies verbrand wordt in co-verbrandingsovens. Terwijl misschien die biomassa ook gebruikt zou kunnen worden om daar waardevolle grondstoffen uit te halen. Dus dat is 1 aspect. Het tweede obstakel, de beschikbaarheid van kwalitatief goede hergebruikte producten. Ook daarin is het heel belangrijk dat de ecodesignrichtlijn hier aandacht aan heeft. Dus dat we in het ontwerp van het product al aandacht hebben hoe in de eindfase van zo'n product of het product ook daadwerkelijk goed gerecycled kan worden.
Er zijn nog te veel voorbeelden dat veel te veel verschillende materialen in een product gebruikt worden. Bijvoorbeeld in verpakkingen. En dat je verschillende plastic soorten of misschien zelfs karton, verschillende lagen daarin hebt. En dat wanneer het afval wordt, het heel moeilijk is om die verschillende materialen weer te scheiden en her te gebruiken. Een goede inzameling en sorteringssysteem die gemeentes invoeren is heel belangrijk. En wij roepen op om te leren van elkaar en een geharmoniseerd systeem te hebben. En ook is belangrijk dat we kijken van, zijn alle afvalstromen afval? In mijn ogen bestaat afval niet. En is het ook de taak aan de Europese Commissie om zo snel mogelijk met criteria te komen waarbij afval geen afval meer is. Dus dat je een einde afvalstatus krijgt. En tot slot is het belangrijk dat we een goed track and trace systeem hebben. Dus een Europees gevalideerd certificaatsysteem van gerecyclede producten. Dat je zeker weet dat het veilig is, kwalitatief goed. En dat je ook komt met een eco-label dat mensen weten van dit is inderdaad een gerecycled product. Er zijn ontzettend veel andere zaken waar we in dit rapport over ingaan. Bijvoorbeeld de globale dimensie. We hebben het nu alleen maar over de Europese Unie. Maar helaas ontbreekt daar de tijd. Maar misschien komt dat verderop nog in het debat. Dank jullie wel.